Nou, waterschap Vechtstroom die zorgt voor voldoende, schoon en veilig water. En water is belangrijk. Het is natuurlijk voor wonen, werken, voor landbouw en voor natuur. En wanneer we de Almelo Allee hebben, dan is dat een prachtig evenement. En ook hier op het waterschapskantoor starten 3 fietsroutes, mooie fietsroutes, door onze prachtige gebieden. Onder andere langs de Doorbraak. En de Doorbraak is een nieuwe beek die zorgt voor waterveiligheid en om wateroverlast te voorkomen hier in Almelo. Kijk, daar kan ik alles over vertellen, maar het is veel mooier om dat zelf te ervaren en te zien tijdens de 3 prachtige fietsroutes die van hier uit het waterschapskantoor starten. Stel, ik geef u een open deelnemerskaart. Aan wie zou u die willen uitreiken? Die zou ik morgen in elk geval op de tafel willen leggen met het dagelijk bestuur. En zeggen van jongens, ik heb hier een uitnodiging. Wie is in de gelegenheid en in de buurt om dan ook mee te doen? Nou, ik heb de 90 kilometer tocht uitgezet specifiek voor de toerrijders. En mensen in die wedstrijd die mogen natuurlijk ook wel meedoen. Maar het is voor de toerrijders van Ruiten 3 en alles wat maar toert in Almelo en omstreken. Dus, en we krijgen onderweg heel veel te zien van het waterschap. Wat zuiveringsinstallaties in Tubbergen, in Oortmarsum en in Oldenzaal, Hulsbeek. En daar wordt nog wat technische uitleg gegeven door mensen van het waterschap die toevalligerwijs ook mee fietsen. Dus we krijgen onderweg behoorlijk wat educatieve informatie. Onze eerste pauze is na 32 kilometer in Oortmarsum aan de Wimselweg. Dat is een installatie van het waterschap. En daar krijgen we uitleg van Gerard Oudegriep, die daar van alles vertelt over hoe het allemaal werkt. Nou, het is voor mij wel leuk om zoiets uit te zetten dat er ook voor mij nog dingetjes in zicht komen die ik eerst niet eens wist. Dus zoals dat van de Doorbraak en dat er zoveel zuiveringsinstallaties zijn en dat er zoveel mooie plekjes zijn waar het waterschap bezig is. Ja, dat opent voor mij ook nog even de oren. Nou, er is doelbewust gekozen om wat kleinere afstanden rondom Almelo te pakken en gedeeltelijk door de stad. Om het buitengebied met de gemeentegrenzen te versmelten, zeg maar. Dus het buitengebied naar binnen halen. En dan is een 25 kilometer echt voor, ja, wat wij zeggen, de gezinnen. En de 40 kilometer voor mensen die iets een grotere afstand willen fietsen. Het waterschap staat centraal dit jaar in het hele gebeuren. Dus we gaan langs beken waar fietspaden liggen van het waterschap. En we proberen ook, en dat was heel moeilijk omdat je Almelo Regatta was, een wens om die in de route op te nemen. En moet je op een bepaald tijdstip zijn, dus je wordt gedwongen in je keuzes. Maar er zitten vooral mooie groene plekjes in het buitengebied die straks ongeveer terug zullen gaan komen in de groene lopen die we ontwikkelen zijn vanuit het natuurhuis samen met de provincie. Nou, de Doorbraak is denk ik het belangrijkste groene nieuwe element in het buitengebied van Almelo. Het is een prachtig lint van ik denk wel 15 kilometer van bijna Zenderen tot aan Ipelo. En die nou bijna klaar is, waar je de natuurontwikkeling in, wat wij vanuit het natuurhuis heel nauwgezet volgen. Ja, ziet dat een geweldige boost geeft aan de omgeving. Dat er kan gewandeld worden, er kan langs gefietst worden. Je kunt met kinderen de waterbeestjes. Het is een ontwikkeling die we op watergebied, wij eigenlijk hier in Twente tot nu toe nog niet kenden.